We zijn met Pukkelpop in 1985 begonnen met 2500 bezoekers en een 100-tal medewerkers. Ondertussen, 2010, zijn we aan 190.000 bezoekers en meer dan 4000 medewerkers. Dat is eigenlijk wel een hele weg die we ondertussen in al die 25 jaar hebben afgelegd. Het was absoluut niet de bedoeling om een groot festival te worden. Het is eigenlijk een beetje vanzelf gekomen. Dat wil zeggen dus dat we met ongelooflijk veel enthousiasme en met een fijn team, met prachtige mensen, om een festival op te zetten dat elk jaar beter en beter werd. Dat ook elk jaar groter en groter werd. Dat elk jaar kwalitatiever en kwalitatiever werd. Zodanig dat we op een bepaald moment ook vrij deskundig waren in het organiseren van evenementen. En zeker voor een festival als Pukkelpop. En daardoor is dat festival kunnen groeien tot onze eigen verbazing. De grootste hoop van de mensen die werken op Pukkelpop is nog altijd die vriendenkring van, is het nu 20 jaar of 25 jaar geleden. Maar het is zo dat de organisatie op dat vlak niet veel veranderd is. Trouwens, het concept van Pukkelpop, dat wil zeggen dus dat de jongeren van onze vereniging, van de Humanistische Jongeren van Leopoldsburg, dus dat die alle kansen krijgen om door te groeien op het festival, dat is altijd staande gebleven. En daardoor heb je nog altijd datzelfde gevoel wat er 20 jaar, 25 jaar, 15 jaar, 10 jaar geleden nog altijd eigenlijk hetzelfde. Dat wil zeggen, jonge mensen kansen geven, maar tegelijkertijd met mensen die al jaren bezig zijn, dus dat die de ervaring en de deskundigheid ondertussen hebben opgebouwd. Vroeger deden we alles, gaande van bij wijze van spreken de stroomvoorziening tot tentjes zetten, tot meehelpen op het podium, tot hekken plaatsen, tot het opkuisen van de afval achteraf na het festival. Dus daar was je eigenlijk ook al een hele tijd mee bezig, maar anders. Nu zijn we organisatorisch meer bezig, dus dat wil zeggen dat we de afgelopen 10, 15 jaar organisatorisch gegroeid zijn. Dus dat wil zeggen dus dat je heel veel medewerkers hebt, dat je een goed team hebt en dat je met dat team moet samenwerken. En dat team, dat die allemaal op de een of andere manier eigenlijk een heleboel ervaring hebben opgebouwd om het festival op te zetten. Dat wil zeggen dat ik zelf, of wij zelf als organisatoren, iets minder met die praktische dingen bezig zijn. Het belangrijkste bezigheid is eigenlijk de boel bijeenhouden. Dus dat wil zeggen, ik probeer de motor te zijn van het festival. Dus dat wil zeggen dus dat ik nu al bij wijze van spreken bezig ben voor het festival van volgend jaar. Of het nu gaat over sponsoring, of het gaat over PR, of het gaat over boeken van het festival, of het gaat over het concept, of het gaat over de terreinen, afspraken maken met stadsbestuur, met de overheid, met de veiligheidsdiensten. Dat zijn allemaal een heel aantal zaken waar dat ik eigenlijk ook voor een groot stuk mee bezig ben. Dat wil niet zeggen dat ik daar alleen mee bezig ben, want het is een team. Pukkelpop is een team waarbij dus dat een heleboel mensen samen eraan werken met veel enthousiasme en met veel vriendschap. Ik moet u zeggen dus dat we eigenlijk al ongelooflijk veel bereikt hebben op hetgeen wat we tot nu toe bereikt hebben. Maar ik denk wel dat er altijd één zaak is wat we nog beter willen. We willen dat festival nog beter organiseren, nog gemakkelijker, dat er nog meer comfort is voor het publiek, dat de organisatie nog vlotter verloopt. Ja, dat is uiteindelijk het doel van het festival. Dat wil zeggen dat jongeren op een fantastische manier zich kunnen amuseren, een gans weekend, dat ze hier komen kamperen, dat ze hier komen overnachten, dat ze zich komen amuseren. En als we dat bereikt hebben, dan ben ik altijd heel tevreden. Ik ben altijd blij als het festival uiteindelijk ook gedaan is, maar dat wil zeggen dus dat het festival gedaan is zonder brokken, zonder dat er iets gebeurd is en dat we dat goed in de hand hebben gehouden. Dat is mijn enig doel en dat is tot nu toe vrij goed gelukt en dat is ook mijn hoop naar de toekomst toe, dat we dat op dezelfde manier kunnen blijven doen. Want het is niet de bedoeling om te groeien, het is wel de bedoeling om kwalitatief te groeien, om professioneel te groeien en waarbij dat alle medewerkers daar met veel plezier aan meewerken en tegelijkertijd dat de festivalgangers zich enorm amuseren met kwalitatief goede artiesten. Dus aan de ene kant zijn we heel gelukkig en heel blij dat we 5 weken voor het festival, dus dat we uitverkopen, wat een unicum is voor Pukkelpop. Maar anderzijds, als ik zie hoeveel mensen dat we moeten teleurstellen die niet aan een ticket kunnen geraken, dat doet ook wel eventjes pijn. En ik moet u zeggen, het is een dubbel gevoel. Enerzijds heel blij dat het festival kan uitverkopen, lang op voorhand. Dat we ons meer kunnen bezighouden met het organiseren van het evenement aan zich. En anderzijds een dubbel gevoel, het negatieve, dat is van oei, er zijn een heleboel mensen die zich hebben laten verrassen
die verrast zijn en die eigenlijk niet aan een ticket kunnen geraken en die eigenlijk ook echte pukkelpoppers zijn die zich enorm hier zouden kunnen amuseren. Maar veiligheid boven alles, comfort boven alles, dat wil zeggen dat we het festival zeker niet uit haar voegen gaan doen barsten. Wij stoppen ermee op 62.500 betalenden en that's it.